wat zijn de plannen? Wat gaat er met de gymbus gebeuren? Die moet weg. En waarom? Omdat ze onze gymbus niet meer willen betalen. En wat betekent dat voor jullie? Dat wij niet meer kunnen gymmen. We moeten van Vilster naar Ommen, dat is nog wel een stukje. Maar dat is niet lopend te doen en fietsen ook niet? Nee, lukt niet. Omdat wij toch ver af zitten van een goede gymlocatie, is het voor ons heel belangrijk dat het busvervoer blijft bestaan. Want hoe ver moeten jullie reizen voor naar een gymzaal te gaan? We komen vanuit Vilsteren moeten wij naar Ommen toe. Dat is een kleine 7,5 kilometer. Alleen komen we eigenlijk net iets te kort. Volgens de verordening is het zo dat we minimaal 7,5 kilometer van de gymlocatie af moeten zitten. Maar dat is net eigenlijk, daar komen we eigenlijk net 100 meter te kort. En dat betekent dus dat jullie eigenlijk gewoon geen gymles meer hebben, daar komt het op neer. Nee, want in Vilster is er verder geen andere geschikte locatie om te kunnen gymmen. Dus dat zou eigenlijk moeten betekenen dat we moeten gaan buiten gymmen in weer en wind en in welke seizoen dan ook. Hoeveel euro's hebben we het? In totaal gaat het om 80.000 euro, heb ik begrepen. Ik denk dat het voor onze school tussen de 8.000 en 10.000 euro wel eens kan gaan kosten. Het is op zichzelf genomen geen merkwaardig voorstel. Als je kijkt naar onze omliggende gemeente, Ommen is de enige die dit type van subsidie nog verleent. Maar ik snap wel dat het bij mensen toch even binnenkomt. We hebben afgelopen maandag daar met schoolbestuur ook over gesproken. We hebben afgesproken dat we in ieder geval even goed kijken naar de effecten. En dat we met elkaar in een werkgroepverband kijken of de scherpe kantjes van de maatregelen misschien zijn op te lossen. Dus misschien dat scholen toch een deel zelf betalen en een deel nog door de gemeente wordt betaald? Nou ja, kijk, je kunt in ieder geval meerdere opties bedenken. Het voorbeeld van Vilsteren, denk ik, is erg goed. Juist Vilsteren zit op een behoorlijke afstand. Bij Vilsteren is een idee om een buurtbus voor ouderen mogelijk te maken. Met een andere pet op probeer ik dat ook mogelijk te maken, ook in relatie tot de provincie. Misschien zijn daar combinaties mogelijk. Nou, dat denken, daar moeten we de komende tijd in investeren. En ja, we hebben ook als college gezegd, we gaan niet direct het volgend schooljaar ermee aan de slag. We nemen ook echt de tijd om de maatregelen goed uit te werken.